Hooiroks is de plattelandsversie van heiroks. Hierbij wordt zoveel mogelijk gebruik gemaakt van de materialen van het platteland. Kan je even hier wachten, hebben we een warming-up van Robert. Tussen de spanhoeken, dan begin je eigenlijk. Dan ga je naar de strobalen en dan ga je dus rondjes lopen, 500 meter. De rest van de oefeningen zitten dus op het achterste veld, 2, 3, 4, 5, 6. Dit zijn de hooibanen. Dat zijn de hooibanen, dan ga je inderdaad door. En dan heb je de laatste, de 7, dat zijn de balwals, die zijn hier weer. Ja. En dan hebben we nog een surprise oefening en dat is het spijkerhangen, spijkerbroek hangen. Ik ben Claudia en we organiseren hier de Hooiroks. Dit is voor het eerst hier. Het is eigenlijk een benaming vanuit de High Rocks, vanuit de fitness. We zijn van alle oefeningen hier aan het doen. Er zijn 8 oefeningen en tussendoor zijn we aan het rennen. Dus nou 500 meter. Normaal is het bij een High Rocks is het 1 kilometer, maar dat hebben we toch maar even voor de helft gedaan. En dat is even kijken hoe dat bevalt. Dat is de eerste keer. En er zijn hier nu 60 deelnemers. Zijn nu om en om zijn ze bezig de oefeningen aan het doen. We hebben een startlijst. Per 7 minuten gaan er 4 mensen weg. Die gaan dus beginnen bij de strobalen. Gaan een rondje lopen. En dan gaan ze naar de rest van de oefeningen die daar aan de andere kant van het veld staan.